Meneer de voorzitter, collega's, mevrouw de minister, meneer de minister. Ik zal zeer kort zijn om ook de nodige tijd te laten voor het boeiend debat rond energie. Mevrouw Jardin heeft uw beleidsnota al een grondige kritische evaluatie uitgevoerd. Mevrouw Laruelle, zoals ik het niet erg vind. Als u het niet erg vindt, zal mijn 3 punten zich beperken tot de domeinen van meneer Van Lanotte. En ik zou mij willen aansluiten bij toch een deel van de tussenkomst van de PS-fractie als het gaat over inflatiebestrijding. Ik heb dat ook in de commissie gezegd. U zal daar in onze fractie een bondgenoot vinden. En als ik vandaag het debat rond verschillende aspecten heb mogen beluisteren, dan denk ik dat er voor u een heel belangrijke rol zal weggelegd zijn. En dat het een rol die u zal delen met staatssecretaris Wathelet. Ik kijk nog altijd uit naar de uitgeschreven versie van het protocol in zaken bevoegdheidsverdeling, maar het zal in jullie handen liggen of er door de rechterzijde in deze regering wordt geraakt aan de index of niet. Het zal van jullie daadkracht en van jullie vastberadenheid in zaken prijzenpolitiek energie afhangen of er aan die index wordt geraakt of niet. Dus ik nodig u daar uit om daar niet alleen de waakhond te zijn en de waakhond te versterken, maar ook te durven bijten indien nodig. Onze fractie heeft daar niet de ideologische koudwatervrees die mevrouw Jardin wel heeft. Ik denk dat de marktsituatie in ons land toelaat om indien nodig de prijzen te blokkeren en onze consumenten, onze KMO's, te beschermen tegen de quasi-criminele praktijken van sommige energiebedrijven. 1. 2. En ook punt 3, een beetje stokpaardjes van onze fractie. Ik denk in de huidige economische context, naast korte termijnpolitiek, dat het de uitdaging is om een stuk welvaart en vooruitgang te gaan herdefiniëren. Daarom zou ik u willen vragen, meneer de minister, om naast al die andere dingen die u aan het doen bent, waar u ook gretig over communiceert, werk te maken van dat voornemen in het regeerakkoord om snel een instrumentarium in zaken alternatieve economische indicatoren op poot te zetten. Ik heb dat ook in de commissie gezegd. Onze fractie vindt dat belangrijk. Meten is weten. Ik denk de tijdsgeest zit mee. Laten we alsjeblieft die stap nu zetten. Ecolo Groen heeft daar ook een wetsvoorstel in gediend. 3. Heel erg belangrijk, denk ik. De vorige premier is rond geweest in Vlaanderen, Wallonië en Brussel om spaargeld op te halen om onze schuld te financieren. Een ander stokpaardje van ons, ook iets dat opduikt in het regeerakkoord. Het is niet allemaal kommer en kwel. Haal spaargeld op om toekomstgerichte projecten te financieren. We hebben daar in commissie al kort over van gedachten gewisseld. Ik heb daar ook vicepremier Van Akkeren over ondervraagd, gelet op zijn bevoegdheid duurzame ontwikkeling. Ik heb het gevoel dat dat project nog niet bijzonder concreet is en onze fractie nodigt u uit om daar snel werk van te maken en we zijn graag bereid om de reflectie daarover aan te gaan. Dank u wel. Bedankt meneer Calvo. En last but not least meneer Loge. Heel kort, meneer de voorzitter. Meneer de minister, ik verneem dat u morgen de studie krijgt van de KREG rond energieprijzen. Jullie krijgen dat samen, fantastisch. Ik wist dat het bijna zover was. Bedankt om dan te informeren over het concreet moment van aankomst. Ik heb meteen een mailtje gestuurd naar de commissievoorzitter bedrijfsleven om daar volgende week ook in de commissie een hoorzitting over te organiseren, zodanig dat wij als parlementsleden dat debat kunnen voeden. Wat zijn de politieke antwoorden op die studie? En ik hoop dat u dat ook een goed idee vindt en daar de commissievoorzitter een duwtje in de rug kan geven. 2, rond de volkslening. U zegt, we gaan dat bekijken, want we willen ook nog eventueel de traditionele staatsbon daar nog een ronde plegen. Ik heb daarnet een discussie gehad in het kader van de algemene bespreking met mevrouw Timmerman rond doet deze regering eigenlijk iets meer dan budgetair orde op zaken stellen en dan de spread proberen te beperken. Als deze regering echt meer ambitie heeft dan alleen dat te doen, nodig ik u uit om toch vooral dat ambitieuze idee van de volkslening uit te diepen. Dat lijkt mij een interessanter perspectief dan alleen maar aan burgers te vragen om meer de staatsschuld te financieren. Dus ik hoop dat daar de hiërarchie der dingen juist zit en er ook een stuk perspectief wordt gecreëerd. Meneer de minister, ja.